buurthuis, de Kobbekooi. Dat kan maar op één plak wijzen in Lauwert, de Wielenpalen. Een prachtige volksbuurt. Nou is er een gigantisch vooroordeel over volksbuurten. Chips, cola, ach, net zo'n eten. Maar zou dat zo wijzen? Was voor wij toch? Wij bellen je gewoon aan, hier in de Wielenpalen, in hun koelkastje. Gisteren nou de wielenpolen in mijn dies kwam? Nou, als dat maar goed komt. Is het nou Cambuur of is het Heerenveen? Cambuur, hè? Cambuur? Ja, Mag ik dan wel met deze gewoon niet komen? mooi. Nee? Wat zeg je? Oh, de bellen zit vast. Hoi. God, wat een grote hoen hier. Zo'n hoge bliksem. Rijtje. Heetje, Peter. Hey Peter, Hoe is het, jongen? ben je alleenig? Ja, ik heb wel voorzien hoor, maar alleen binnenkomen. Mag ik binnenkomen? Ja, ik ben mijn liedje. Is dit die neef? Nee, dat is mijn opa's en Het is niet een grote familie hier in de Wielenpalen. Kom binnen. Oh, dan komen we binnen. Je zit al betierd aan het bier, jongens. Ja, dat mag dat, jij. Maar dat ik? Nee, ik niet. Ik wil geen Het is bier. wielerpol, hè? En je een beetje rokerig. Ja, maar dat. Wist je van het roken? Nou, dan zeg je, joh, ik maak je een bootje. Ja, hè? Ja, doe net. Nee, ik rook net. Proost, jongen, op rijtje. Proost Peter. Nou Peter, hier is de keuken, denk ik, of niet? Ja, En dit is de koelkast. ja, de koelkast. Mag ik even open doen? Ja. Dan mijn zuivel op ik allemaal even. Allemaal zuivel. Ja. Dit is een dessert, denk ik, of niet? Ja, dat is lekker, jong. Een eiken. Eiken, cheers. Een eiken. Nou, even zien, wat is dit dan? Wat hebben we hier? Curry. Curry ketchup. Ja, de fantasie die met even los. Vis. Maar het wordt Was voor vis? gezond. Dat is gezond, ja. Er zitten goede vetten in, hè? Maar wat voor goede vetten zitten er dan in vis? Wist je wat voor goede vetten erin zitten? Maar ik denk, sowieso koolhydraten. Ja. Nou, we zitten, hij is de verzadigde vetten en onverzadigde vetten. Heel ingewikkeld. Nou, dat is opverstaan. Ja, nee, het is heel makkelijk. Verzadigd is verkeerd. Eiwitten. En onverzadigde vetten. Eiwitten zit er ook in, vis. Altijd goed. Vis is altijd goed. Ja, zeker weten. Lekkere vette vetten. Gezonde vetten, hè? Zo. En nog een koelkast. Doe eens maar koelkast niet. Nou, joh. Ja, dat zeg je, ja, dat had ik Mag ik wel. even zien, wat zit hier, Matje? Ja, natuurlijk. Wat zit hier niet? Wat een biertjes, hè? Oh, dit is... Ja, een Dit is, feestje. alleen maar bier. Ja, we willen dat feestje. Oké, ja. Nou, alles met mate. Dan komt het altijd klaar. Hè? We gaan aan de slag. Succes, jongen. Help je me wel even met? Dat meen je steeds, hoor. Ja, natuurlijk. Doe ik even een schelk voor. Maar ja, weet je nog. Ja? Ja. Misschien moet ik nog even een siepeltje helpen, ergens. Een siepeltje fine. Nou, dat mat toch slagje, zoen je zezen. Veel mama even om een uitje. Een siepel. Ik moet maar even nadenken wat ik hier van meisjes zag, van jij Peter. Laten we eerst even zien wat Marit heeft in de quiz. Ik drink alleen eens alcohol in de vorm van champagne als ik woen ga. Maar waar zit nou eigenlijk meer alcohol in? Is dat A, in bier? Is dat B, in een lied glaasje jenever? Of is dat C, lieke volle? Mail je hem antwoorden naar frieslandzoen@omroepfriesland.nl en maak je kans op dit heerlijke boek voor Reitse. Maar dan zullen we bij de buurman ook wel een dufje hebben. Bij je wel. Ja. Ja, maar wij gingen net de doel van de Burnje-slachtje. Ja, ze hebben het al 100 duwen hier. Hoeveel? 100. Missen ze die niet aan Nee, hem? natuurlijk niet. Maar maak je zet kopje eruit, Loeken. Ja, een plukstoom mee. Ja, maak hem binnen. En waar hebben we daar? Een jerpel en een siepel. Een siepel. Nee, siepel. Nee, een siepel. Waar ben je in Friesland? Dit is een siepel. Kunnen we er weer een boodschap sturen, of niet? De haast nog een mooi buideltje ries, dus we kooitje ries. Complete koffiecreamer. Daar maak ik malken van. En van die malken maak ik een pindasausje. Pindakaas.
alles mijn maten, maar de vetten van de pinda's, die zijn oké. Dan heb ik het siepeltje, dat heeft je naro en je maat op hellen. En een jerpeltje, dit siepeltje komt terug die satésaus, dan maak ik een omeletje. Ik maak een stukje siepel erbij. Dan krijg je de ries, maar een omeletje en cheese eroverheen, maar een hele zachte pindasaus. Maar wat is er nou zoen aan dit gerecht? De zoene ding, wat is er binnen zoen, wat is hier zoen aan? Zal ik iets vertellen? De zoene van deze gerechten is als volgt. Tje, dit is pindakaas, er zit goede vetten in. Dat is al één. Eiwitten van de aaien, oké, die heb ik nodig. Ja? Cheese ken ik, kan ik goede eiwit vervangen wezen, maar een beetje voorzichtig met een beetje met vet tinken. Dus als er nou eventjes die maten zitten hier binnen en moet je misschien een zezen, ik hoef geen dough. We hebben geen dough nodig. Dat dufke, dat hoeft niet. Dat succes. Ja, waar is die Siske de Rat van Leeuwarden? Gennaro! Italiaanse rakkers. Wist je weer een boodschap van me doen? Ik moet even een snijplank hebben. Hartstikke best. Ik kan daar tenminste op een boodschap sturen. Super. Dankjewel. Hoi. Dan ga ik op zijn insnijden. Zo. Insnijden. Dan draai je hem een slagje. En dan kies je hem zo snijden. Dan mag je het even zien. Dan heb je in één keer mooie, fijn sniende siepeltjes. Denk erom, hè. Siepels net op een heeg vuur bakken, want dan worden ze bitter. Dus siepels die moeten zwitten. Dat het een beetje zwiert. Lekker. Moet je eigenlijk een beetje olie hebben eigenlijk, hè. Zo die Gennaro even. Gennaro! Hey! Hey, hoi. Machine, dit zijn jerpeltjes. Ja? En die wil ik eventjes een beetje uitbakken. Maar kerst er voor mij even een olieregelje? Ja. Ja? Dit is een echte volksbuurt. Ze regelen je alles, die man. Maar je bent hier in Leeuwarden ook op Polen. Ja, ik 5 was het. Ja, 5 niet? Ah, ik heb hier wel op school dat je dumkesuurder. Ja, zo. Ja. Hé, wat is dat zo? Ja, dat is ook zo. Ben gewoon Polen zonder elkaar. En belt er aan tierenlieren, Richard. Dan ben ik benieuwd dat die jongen als ik het spul ophelje, dat ze dat voor elkaar krijgen. Ja! Nou, fantastisch! Hey! Super! Kom er eens even bij. Ik kom er wel Even uit het rookhal. Hey! In drooghol? Rookhal, ja. Hier. Losslaan aan, een hele beetje zout en pieper erin. Heeg vuur, ik heb een siepeltje op, doet er maar in, je doet er maar in één keer in. Hartstikke idee. Zo, en nou even rieren, ging je mij die pannen maar even. Dan moet je even een beetje rieren, rier dan even in de pannen, gewoon rieren. Alle haast aan één kant. Als het saffier is, dan griep ik in je. Zo, kijk, en dan zet ik die even zo, dan lekker een beetje stollen. Hey? Ja. Zo ik zie dat ik hem naast een heel uur krijgen. Hè? Wij gaan straks aan tafel. Maar zo heet het. Ja? Ja. Hartstikke idee. Lekker eten. Ja, maar je weet maar uit. Zo is het. Nou Peter jongen, dit heb ik ervan maken. Hey, Weet je wel, joh. even een taxi erin. Dan weet je wat anders dan bier. Hè? Nou, met die zeggen. Er zit een siepeltje zit in die omelet. Dat is de enige geniet die erin zit. Dat hier natuurlijk ook wat meer kent. Maar ja, dan smaakt het een beetje net. Weet je nog. Kom minder net. Wel een verrassing, niet zo op een zaterdag. Ja, dat is lekker bij. Hè? Ja. Ik heb nou een leuke verrassing voor die. Want ik heb natuurlijk van die gastvrijheid genoten. Hè? Maar ik haal je het even op. Ja, ben ik al. Peter, ik heb een complete bak voor die hele koelkast. Alsjeblieft. Dankjewel, jongen. Wat vind je ervan? Hartstikke mooi. Is dat niet fantastisch? Heel mooi. Je kan die koelkast royaal vullen. Ja. Alles zit erbij. Fris gedroogde worst, nutjes, vishalm, champignonsjes. Gezondheid. Dit boven alles. Zo is dat. En goed eten, hè? Kom goed. Oké, hoi. Hoi. Bedankt, hè? Hoi. Jongen. Wat een prachtig avontuur hier
in de Wielenpollen, de Volksweek van Lauwert. En dan kun je allerlei vooroordelen hebben over Volksweken, over de gezondheid en zo. Wat het eten betreft, koe dat misschien een licht stukje beter, maar daar hebben we alle vertrouwen in. Eén ding is best, het is hier poer, maar dan ook poer gezellig. En wil je het recept zien, zet er een op de side. En denk erom, hè, als ik gewoon bel je, eten we.